weet wel, de eerste keer dat ik hier kwam, moest ik een kamer zoeken met mijn moeder. En ik had de stad nog nooit gezien, dus wij naar het kamerbureau. En ja, dan krijg je een paar adressen en die ga je eens langs. En het is een huis in België en een studentenhuis hier in Maastricht. En alleen maar één grote puinhoop en een of andere schuur in België. Dus ik dacht van, oh nee, dit wordt een ramp. En toen hebben we uiteindelijk een advertentie in de Limburger geplaatst. En daar zijn een heleboel reacties op gekomen. En toen kwam ik dus op een dag hier in Wiek. En heb ik deze kamer gevonden. En ja, dat was heel open. Je bent heel open. Je weet nog helemaal niet wat je te wachten staat. Studie is nieuw, stad is nieuw, alles is nieuw. Het eerste jaar was echt nog een beetje zoeken. En toen kwam ik hier ook niet zo vaak. Was ik in de weekenden weg en door de week was ik hier gewoon heel erg aan het studeren. En toen pas vanaf het tweede jaar, toen ben ik een beetje mijn eigen dingetjes gaan ontdekken. En toen ben ik hier ook gewoon mijn eigen leventje gaan opbouwen. Merkte ik ook dat ik vaker weekenden gewoon hier bleef in plaats van dat ik naar mijn ouders ging. Zeker dat eerste jaar, dat is soms best eenzaam, ja. Want je kent natuurlijk nog niet ontzettend veel mensen. En ja, ik ben dus in eerste instantie bij een studentenvereniging gegaan. Maar dat was toch niet echt wat ik zelf leuk vond. Ik vond het een hele leuke vereniging, maar ik kon mijn ei er niet echt kwijt. Ik vond andere dingen belangrijker. Ik ben meer iemand van persoonlijk contact met mensen dan in groepsverband. Dus ja, en dan is dat is veel moeilijker. Ik bedoel, het is heel makkelijk als je in zo'n studentenvereniging stapt of in een dispuut stapt, waar je meteen met allerlei studenten samen bent. Maar als je ja, dat alleen als student alleen moet ontdekken, ja, dan moet je echt. Het duurt een tijdje voordat je de mensen vindt die je aardig vindt en de dingen die je leuk vindt hebt ontdekt. Ik zoek vooral een mooie omgeving. Ik vind het heel belangrijk dat ik in een mooie omgeving woon. Een omgeving die me aanspreekt. En dat vind ik vooral heel fijn. En dat het klein is, dat het heel overzichtelijk is. Ik bedoel, ik loop hier zo, of op mijn fietsje om 3 uur 's nachts ga ik zo in mijn eentje naar huis. Daar heb ik helemaal geen problemen mee. Het is klein, het is gemoedelijk. Ja, en er is veel, er wordt veel georganiseerd, ook voor studenten. De universiteit doet echt wel zijn best om er een goede, leuke studentenstad van te maken. En ik ben verliefd op de bibliotheek, ja. Centre Ceramiek, ik vind het prachtig. Ja, lekker uit. Ja, de eerste keer dat ik daar binnenkwam, die mooie kast en die mooie vloerbedekking, maar ook het hele gebouw. En ja, het is hier heel dicht vlakbij, hè, dus ik loop er zo naartoe. En het uitzicht over de Maas, nou, ik vind het echt fantastisch. En de boeken, en je hebt er zoveel, je kan daar lekker zitten lezen. En ik vind het echt een prachtige bibliotheek, dus ja, daar ben ik echt een beetje trots op de bibliotheek. Allereerst het dialect. Nou, dat kan je nooit je eigen maken als je niet vanuit deze streek komt. Ik bedoel, je kan het proberen en mensen moeten altijd heel hartelijk lachen als ik dat doe. Maar ja, dat wordt nooit je eigen. En de trots die de Maastrichtenaren hebben over hun stad en hun streek, ja, dat ken ik natuurlijk niet. Want ik heb hier 4 jaar gezeten en ik vind het allemaal heel erg mooi. Maar ik weet niet hoe het hier 10 jaar geleden eruit zag of 20 jaar geleden. En ik denk dat dat toch wel heel essentieel is om een echte Maastrichtse te worden. Behalve mijn studie ben ik vrijwilliger bij de Kinder- en Jongerenrechtswinkel. Dat is een vrijwilligersorganisatie die bestaat uit rechtenstudenten die juridisch advies geven aan kinderen en jongeren. Heb je ook een prijs mee gewonnen? Ja. De Kinder- en Jongerenrechtswinkel heeft dit jaar de Nationale Vrijwilligersprijs gewonnen. Dat is een prijs van 25.000 gulden. Voor het werk wat wij verrichten, dat wordt kennelijk zo gewaardeerd dat we in de prijzen zijn gevallen. En het is ook heel leuk werk om te doen. Er komen kinderen bij ons op het spreekuur of die bellen op met allerlei soorten vragen over hun rechten en plichten. En wij gaan dat dan voor ze uitzoeken. We gaan ook naar basisscholen om voorlichting te geven aan de kinderen. Dus ja, daarmee vervul ik een heel groot deel van mijn week met de kinderrechtswinkel. Daar ben ik heel veel mee bezig. Ik heb heel lang zangles gehad, daar ben ik hier in Maastricht mee begonnen.
En via de universiteit, Studium Generale, dat is een soort organisatie binnen de universiteit die culturele evenementen organiseert. En die organiseren dan eens in de zoveel tijd een open podium en een café chantant. En daar heb ik dus al een paar keer aan meegedaan. Maar dat is puur amateurwerk hoor. Dat is verder niet iets professioneels of zo. Maar wel heel leuk om te doen. Dan huren ze een band in. En dan kan jij als student je liedjes, er doen trouwens ook niet-studenten aan mee, je liedjes aan die band geven en die studeren dat in. En dan ga je dan samen dat optreden op een avond. Dus dat is heel spannend. Een typische student, ik denk niet dat dat te geven is. Er zijn een heleboel soorten mensen die hier aan de universiteit studeren. En als je moet zeggen wat de gemeenschappelijke noemer zou moeten zijn, is dat ze aan de studie zijn. Maar hoe ze dan de rest van hun tijd indelen, dat is aan iedereen. Maar ja, het prototype student waar men vaak aan denkt bij Maastrichtse studenten, is toch degene die bij een studentenvereniging zit of een dispuut zit. En die ja, ook in die kleding, zullen we maar zeggen, door de stad trekt. Maar ik denk, hoewel dat wel een beeld is hoe de studenten worden afgebeeld. Ik weet niet of nou alle studenten daar zo actief in zijn. Een groot gedeelte wel, maar ik ken ook ontzettend veel studenten die hun tijd op hele andere manieren indelen. Zoals bijvoorbeeld bij een rechtswinkel werken of ander vrijwilligerswerk doen. Dus ja, ik weet niet wat representatief is voor de Maastrichtse student. Ja, vooral door mijn werk op de kinderrechtswinkel, waar je heel veel dingen leert, vergaderen, contact onderhouden met zo'n onderzoek. Je moet scholen benaderen, je moet toch heel veel dingen je eigen maken. En dus ik vind wel, als ik dan terugkijk, denk ik wel van ik ben wel gegroeid op zich. Ik heb heel veel ervaringen opgedaan hier en dat vormt je natuurlijk altijd. Ja, je leert heel veel je eigen huishoudentje bestieren, zou ik maar zeggen. Uitkomen met een klein studentenbeursje. En maar zorgen dat aan het einde van de maand nog wat op je rekening staat om je boodschappen te doen. Daar leer je veel van. Maar ook samen koken. Ik heb een heel leuk huis wat dat betreft. Iedereen gaat zijn eigen gang, maar toch eens in de zoveel tijd koken we wel samen. En vooral hier op de benedenverdieping dan. Want er wonen 10 mensen hier in huis, maar ik deel mijn verdieping met 2 anderen. Ja, en daar bouw je toch een band mee op. En je leert natuurlijk inderdaad dingen als koken en schoonmaken en de gang dweilen. Dingen die ik thuis in ieder geval nooit had gedaan. Dus daar leer je ook wel van, ja. Ja, dan ga ik hier weg en dan komt iemand anders hier in mijn kamer. En dan is toch mijn hele leventje, moet je weer ergens anders overnieuw beginnen. En ik denk dat ik dat toch wel moeilijk zal vinden. Om dan weer alles op te pakken en al je nevenactiviteit, alles wat je hier gedaan hebt, mensen die je hebt leren kennen. En dan is het, hoi hè. En dan ga je weg. Dus dat is moeilijk. Maar ik denk, ik heb toch wel veel vrienden gemaakt hier, ook die wel hier uit de buurt komen. Dus ik denk dat ik wel, toch wel terug ga. Maar het wordt dan toch wel als toerist of op visite bij mensen. Ik loop hier toch 4 jaar rond en het is toch ook wel een beetje mijn stad geworden hoor. Ja, wel. In een park bijvoorbeeld mocht je niet over het gras lopen, stonden overal bordjes verboden over het gras te lopen. Liep je over het gras en de politie zag dan, dan was je pineut. Ja, nu loopt dat is veel meer vrijheid en dat is beter zo. Is beter zo.